eat you bitches for breakfast. 12 mannen, nog 3 minuten. We zijn nu bezig met de Faculty Fight. Dus allemaal heel mooi georganiseerd door de Stura en Tuniefuit. Ja, we moeten hier gewoon heel die kamer overhoop halen en dan alles zoeken. De U Hasselt vierde vorige week haar 40ste verjaardag. En die werd door de studenten stevig gevierd met een lustrumdag. Dat is om de 5 jaar, hè, lustrum. Een dik feest, een dik feest. Oh my God, what have I done? Kom, gooi aan. Ze moeten 3 rondjes lopen. Hier moeten ze altijd wisselen. En vooraleer dat ze mogen vertrekken, moet het laatste team, het vierde teamlid, een pintje drinken. En dat zorgt voor heel grappige taferelen. De verschillende faculteiten namen het donderdag in de gekste proeven tegen elkaar op om uit te maken wie nu eigenlijk de beste faculteit van de campus is. We zijn faculteit BW, we studeren verkeerskunde en dus we dachten, we doen iets met verkeer en we gaan dus voor een go-kart-race. It's like old times, to hear me coming through your speakers. You see me mashing up your airways. I know you can't get enough of my sound. It's like old times, to hear me coming through your speakers. Super, echt waar. Na veel zwoegen, zweten, fietsen en drinken mocht de faculteit Geneeskunde en Levenswetenschappen zich tot beste faculteit kronen.